Er is volgens de voorzitter van de Vereniging van Surinaams Bedrijfsleven, VSB, Brian Renten, niet veel goeds te vertellen op economisch gebied als hij kijkt naar de achter ons liggende periode. Volgens Renten hebben we enorme macro-economische en financiële uitdagingen. Maar het grootste probleem is dat wij een bestuurlijke crisis hebben. Renten was een van de gastsprekers tijdens de lezing van de kenniskring afgelopen dinsdag. De VSB-voorman wijst erop dat het beetje goed nieuws zich niet echt vertaalt in een beter economisch klimaat voor Surinaamse ondernemers. Ook goed om te vermelden, helaas, ik heb geen goed nieuws. Een gesprekje met verschillende bankdirecteuren bevestigde aan ons, VSB, het volgende. Kredietoverschrijdingen nemen toe. Defaults van aflossingen nemen enorm toe. Dus je merkt dat steeds meer en meer bedrijven in de problemen komen en moeite hebben om aan hun verplichtingen te voldoen. Renten ging ook in op de verwachtingen ten aanzien van 2017. Kijkende naar de beschikbaarheid van de deviezen en de hoogte daarvan en het mechanisme van vraag en aanbod, zijn de macro-economen het volgens hem erover eens dat we langzaam maar zeker naar een koersstabilisatie gaan. En die zou daar ergens moeten zitten, alsjeblieft. Ik zie wat camera's zeggen, niet de VSB-voorzitter heeft gezegd, de koers wordt dit. De verwachtingen zijn dat die koers zich nu rond het punt waar we nu zijn, zich zou moeten stabiliseren puur op vraag en aanbod. Je ziet de exporten zijn afgenomen, tegelijkertijd zijn de importen afgenomen. De Surinaamse liquiditeitsmassa is afgenomen. Eén element, maar misschien gelijk het belangrijkste element, het aspect van vertrouwen. En dat gebrek aan vertrouwen in die SRD, noem het gebrek aan vertrouwen in het beleid van de overheid, zal een belangrijke factor zijn in het bepalen van die koers. Want wat doen ondernemers, wat doen Surinamers? We gaan risico mijden, we gaan dat klein beetje SRD wat we over hebben proberen om te zetten. En zo jagen we met elkaar op die US dollars. Het is nou eenmaal gegeven. En als dat vertrouwen niet terugkeert, gaat die koersstabiliteit niet terugkomen. Renten verwacht dat er nog een krapte zal blijven dit jaar voor wat de deviezen betreft. Echter zal er ook geen explosieve verhoging van de koers plaatsvinden. Vanuit zijn ervaring bij de Coca-Cola Company zegt Renten dat bedrijven als Fernandez en andere gelijksoortigen er rekening mee moeten houden dat het 3 tot 5 jaar duurt voordat de waarde van de company terugkeert naar het niveau van voor de crisis. Volgens hem levert de VSB niet alleen kritiek, maar geeft zij ook concrete oplossingen aan de regering. Deze worden tot nu toe niet altijd opgevolgd.